Net niet goed. Ja, daar zit er eentje. Prachtig. Kleine ijsvogelvlinder. Oh, en weg. Waar is die heen? Dat wordt weer even zoeken. Het zijn kleine ijsvogelvlinders. En dat is een zeldzaam geworden vlinder. Houdt niet van die open landschappen met heide en dat soort dingen. Oh, oh, hier, hier, hier. Op de bramen. En er zit de tweede. Oh, er begint vliegt er nog eentje. Fladder, fladder, fladder. Prachtige beestje van de bovenkant. Bijna zwart met die witte strepen eronder. En als die dan zit op zo'n braam. Nou ja, dan zie je natuurlijk dat ze nectar aan het zuigen zijn. Daardoor... Oh, mooi, die onderkant. Ja, dat is misschien wel het mooiste van de kleine ijsvogelvlinder. Dat is die onderkant. Plus als de zon opstaat, dan heeft hij ook nog wel wat kleur. En die kleine ijsvogelvlinders die zijn echt behoorlijk zeldzaam geworden. Een typisch beest van de Achterhoek. Elders in Gelderland zitten ze nou ja, her en der op een paar plekjes aan de rand van de Veluwe. Rand van het IJsseldal, overgang Veluwe. En het is een soort van vochtige bossen met alleen loofhout. En in die vochtige bossen moet dan ook nog kamperfoelie staan. Want daar leven de rupsen van. Nou ja, die vochtige bossen hadden we heel veel in Gelderland. Maar net zoals die vochtige heidevelden hier op Stelkampsveld zijn ook die vochtige loofbossen op heel veel plekken heel erg verdroogd en dus veranderd. En nou ja, blijkbaar minder geschikt geworden of zelfs het hele bos is weg. Nou, hier zitten ze dus nog. En ze ziet ze af en toe heen en weer fladderen op weg naar de volgende bramenbloem. En het is wel leuk, want ja, blijkbaar is het nu de tijd om nectar te eten. Want heel vaak zitten ze ook boven in de bomen, fladderen ze daar rond, fladderen ze rond elkaar. Als een soort paringsdans om daarna te gaan paren een eitje te gaan leggen op die kamperfoelie. Maar blijkbaar is het nu de tijd om nectar te eten. Het is ook niet heel warm, niet heel zonnig. Dus het valt me mee dat ze überhaupt vliegen. De kleine ijsvogelvlinder. Typische soort van het Stelkampsveld, Beekvliet wat hiernaast ligt. En super zeldzaam.